Hoi iedereen, vandaag ga ik jullie laten zien wat er eigenlijk gebeurd is en hoe het busje eruit ziet wat de remschijf op de juiste afstand gaat houden. Sinds de vorige video hebben Jacco en ik opgemeten welke afmetingen het busje zou moeten hebben. Maar in plaats van het busje dan zomaar laten maken of zelf gaan maken, leek het ons goed om eerst nog even te testen of de afmetingen die we hebben gemeten daadwerkelijk kloppen. En daarom hebben we besloten om een 3D modelletje te maken. En dat vervolgens te printen. En daarna kunnen we dan het 3D geprinte modelletje even vastzetten op de spacer. En dan kunnen we zien of alles goed zit voordat we het gaan maken op de draaibank. Of als dat niet kan, eventueel CNC'en. Want voordat we iemand anders hulp vragen, willen we toch graag even testen of het echt klopt. Want het is zo stom als je iemand iets laat maken en je gaat daarna terug omdat het toch net niet goed was. Dit is dan de spacer die ik heb gemaakt in Fusion. Ik ga niet alle designkeuzes uitleggen. Maar waar het op neerkomt is dat die 11,5 mm hoog moest zijn. Dat we hem zo breed mogelijk wilden maken. En dat in dit geval 20 mm is. En dat er dus een kleine inkeping was in de bout. Of een kleine uitsparring in de bout. En dat we die op wilden vangen door dit stukje. En dat de bout zelf 7 mm dik is. En dat daarvoor dus dit gat is. Ik zou zeggen, laten we maar even in de printer gooien. En hier zo hebben we dan de drie geprinte stukjes. Zoals jullie weten zit de schijf vast op drie punten. En hij moet dus op die drie punten iets veranderd worden qua positie. Dus daarom hebben we drie van die losse spacertjes. Hij moest 20 mm dik zijn. Dat is die ongeveer. In feite denk ik dat het net iets minder is, maar het is heel goed. En 11,5 mm. En dit is nog even gefrunnig als je alleen filmt. En ook daar zitten we in ieder geval accuraat genoeg op. Dus ik denk dat we een hele goede kans hebben dat dit klopt. En nu kunnen we op zijn minst testen of onze afmetingen echt kloppen. Voordat we nou zomaar iets zouden gaan maken. Dus laten we maar even op de brommer zetten. Dan hebben we hier zo het prototype. En we probeerden ze juist even om lekker het boutje doorheen te draaien. En toen kwamen we bij onze designfout 1, of niet Jacco? Ja, we wisten, iedereen weet dat M8 ook gewoon 8 mm is. Maar toen wij hem opmeten, meten we hem aan de binnenkant van de schroefdraad. Wat echt ontzettend dom is. Ja, en toen hadden wij dus ongeveer 7 mm gemeten. Dus was het gat ook 7 mm in de tekening. Dus maar dat maakt niet uit. Dan was het simpel op te lossen, gelukkig. 8 mm boordje, hoppakee, erdoor gejiet. En vervolgens ziet het er best wel fatsoenlijk uit. Even kijken, laten we even deze mooie werkbank. De hoogte klopt nog steeds. En nu past de bout er wel mooi doorheen. Kijk wat we dus hebben. We hebben gewoon eigenlijk een rondje met een gat erdoor. En aan de ene kant plat. En aan de andere kant zit een, ik weet niet of je het kan zien. Ja, ik kan het zien. En hoe heet dat Rutger? Een soort uitsparingje of zo? Ja. Een uitsparingje, zodat de bout die hier niet ligt. De bout die hier niet ligt. Ja. Die heeft zeg maar een soort van verdikking. En die loopt iets door de schijf heen. En het komt erop neer dat hier ook een soort van uitsparing met hier komt terug. Dus nu is het moment van de waarheid, Jacco. Laten we hem onder de tonos zetten. Laten we maar snel doen. Dit is dan het stapeltje ringetjes wat we vroeger hadden. En ja, het is heel erg beun. Bedankt trouwens voor de positieve comments op de vorige video. Het is leuk dat jullie hier stuk om lachen. Dat doet mij deugd. Daar gaan we. Zo. Je ziet wel in dat dit een betere vervanging is van dit. Al helemaal als dit van het aluminium is. Maar gaat hij ertussen passen of niet? Ja, tuurlijk. We hebben toch heel professioneel opgemeten. Het hangt allemaal af van onze meetskills. Hier gaan we. Zo. Dat zit. Pas precies. Serieus wel goed. Hoppakee. Boutje erin. Dat is 7,9 mm of zo geboren. Ja. Dames en heren. Die gaan we nog even ietsje verder uitboren. Ietsje verder uitboren. En dan gaan we gelijk laten zien waarom er een uitsparing zit van 10 mm. Ja. Kijk hier. Dit is de reden. Wat op zich wel mooi is, want deze kop valt dus precies hierin. En wat dus zo fijn is. Zo, even een zandstorm. Wat dus zo fijn is aan deze kop, is dat het dus echt een vlakke imbus is. Dus je krijgt niet het probleem dat als de kop heel erg ver uitsteekt, dat hij dan
hier langs gaat schaven. Want als je een hele dikke kop hebt, dan moet natuurlijk de schijf steeds dieper zitten om niet te raken. Maar nu kan die dus redelijk vlakker langs. Want anders had dit wiel nog verder off-center moeten. Dat is al niet echt ideaal. Nee, zeker niet. Want je wil eigenlijk dat je wielen in lijn zitten. Want als je gaat remmen en je wielen zitten niet in lijn en je gaat schuiven, dan trek je je massamiddelpunt eigenlijk buiten het draagvlak. En dat is niet zo heel tof. Het wel heel veel chique woorden voor beuners. Ja man, nee. Oké, deze gaan we nog even... Je hebt bijna het idee dat je een studie volgt. Bijna. Maar deze gaan we nog even uitboren en dan zijn we zo bij jullie terug. We waren vergeten om deze uit te boren, maar nu valt de bout er wel echt in. Dus we gaan nog een keertje vastzetten. Ik zeg het je eerlijk, Jacco, het had slechter kunnen zitten. Ja, ik vind het best wel een mooi prototype. De vraag is alleen nu, hoe hard loopt hij nog aan? En dan kijken wat we aan moeten passen. Ja, dat doen. Wat denken we ervan? Ja, ik vind het fantastisch. Hij zit echt best wel recht. Nee, de klauw zit een beetje scheef, dus hij loopt een beetje aan op de klauw. Maar je moet vooral kijken naar de schijf. Laat de remmers los. Ja. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Wacht, ik ga even iets inzoomen. En dan hier proberen te focussen. Het ligt op de grond trouwens hoor, dus. Die schijf. Die loopt dus gewoon kaarsrecht. Dus de adapter zit goed in de velg. De spacers zitten goed. De schijf zit er goed op. Alleen ja, die klauw die dus best wel beun vastgelast zit. Zit ook niet helemaal recht gelast. Dus als die klauw straks recht zit. En deze 3D geprinte spacers zijn straks van aluminium. Zit er best wel fatsoenlijk. Dit is echt een topshot. Je zou moeten zien hoe Jacco hier ligt met zijn telefoon naar boven. Maar, ik denk dat we het voor nu hierbij laten. En dat we terugkomen als we de spacers hebben. En dat we maar eens moeten gaan kijken naar het stukje lastwerk. En bedenken hoe we dat gaan doen. Ja. Top. Wat we gedaan hebben, is weer echt heel beun, maar dat maakt niet uit. Dat zie je dan het gereedschap wat hier ligt. Kijk eens, die gamma-tang, joh. Dat is een toppertje. We hebben geprobeerd om het plaatje iets rechter te buigen. En we dachten allebei dat het plaatje niet bewoog. Maar, hij loopt wel minder aan. Dus nu gaan we eventjes voorzichtig een stukje rollen. We gaan niet 30 rijden en vol remmen en zo, want dit zijn 3D geprinte plastic stukjes. Maar... het zit eindelijk, het loopt niet echt aan. Dus we willen het gewoon even zien rollen, even zien hoe het gaat. Dus dat gaan we even doen. Hier gaan we en we remmen. Hoppakee. Eerste keer. En ik hoor jullie al denken, nou deze spacertjes zijn van plastic, straks zijn ze niet meer recht. Ja, dat klopt, maar we hebben nu de afmetingen, we weten nu hoe die moet worden. Dus zelfs zouden we hem nu wel een beetje krom buigen, is het geen ramp. Hop, zo vlot. Hij redt lekker. Dit is de plastic spacer die eronder zat, die geprint was. Heeft hij het een beetje volgehouden, Jacco? Ja, super, laat me zien. Ja, zeker. Hij ziet er nog netjes uit. Hij lijkt ook niet afgeweken of te erg samengedrukt. En ik heb er stiekem wel een stukje mee gereden. Namelijk van Arnhem naar Eindhoven. Dus heeft hij goed gedaan? Ik heb er niet hard mee geremd. Want ik wil graag nog even blijven leven. Dus het is dan tijd voor een upgrade. We hebben deze jongens. Wat is beter dan PLA, plastic, gedoe? Aluminium. Ja. Dus we hebben er al twee onder gezet. En nu gaan we samen even de laatste eronder zetten. Gaan we even kijken. Hoe nice het nou daadwerkelijk is. En dan hebben we alweer een deel afgerond. En dan begint het best wel fatsoenlijk te worden eindelijk. Weet je waarom we aluminium hebben, Rutger? Dat is lekker makkelijk te bewerken en dat gaat lekker in die roesten. Want over 100 jaar ja, heb je hier een bergje roest en er is ja, precies. Precies. Laten we hem eronder knallen.
tijd om ze allemaal eventjes een beetje strak aan te draaien. Dan gaan we het zien. Hop. Het moment van de waarheid. Als ik hem naar achter leun, kan jij een klein zetje geven? Nou, dat is verrassend goed. Lekker. Heel lekker. Dan hebben we nog een oproep voor de mensen, toch Jacco? Ja. Dit plaatje, daarvan zeiden jullie allemaal... Dat gaat kapot. Dat gaat kapot. En dan komt Rutger onder een bus. En dat willen we niet. Nee, want dan hebben we minder video's, dus dat is niet tof. En dan is de Rutgers vriendin niet blij. Denk het niet. Ben ik niet blij. Misschien, weet niet. Nou ja. Jij niet, in ieder geval. Wat we dus graag willen is dat dat plaatje even goed gelast wordt. Misschien moet die eraf en gelast worden. Misschien kan iemand hier een naadje overheen leggen. Geen flauw idee. Ik bedoel, wij zijn beuners. Ja, in onze ogen zou dit weg moeten. Waarschijnlijk, en dan dit rechterop, zeg maar, door de klauw in te knijpen. En dan opnieuw een lasnaald erop leggen. Ja, dus waarschijnlijk echt maar een kwartiertje bakken. En nog... Nou, niet bakken vooral. Niet bakken. En nog even dat ding er fatsoenlijk afkrijgen. Ben jij nou een beuner, maar iets minder beun dan wij, en kun je nogal fatsoenlijk lassen? In de buurt van Eindhoven. In de buurt van Eindhoven of Arnhem. Dan ga je helemaal terugrijden. Oké. Zeker. Het is wat waard. Laat het even weten in de comments. Of stuur ons even een berichtje via Insta. En dan nemen we zeker contact met je op. En dan kom je in een video natuurlijk. Dat zou echt tof zijn. En dan kunnen we weer lekker remmen. Want dat mag ook wel eens een keer. Ja, en dan kan de Rutger niet doodgaan. Tenminste, dat is de bedoeling. Niet doordat mijn voorrem niet werkt. Nou ja, misschien iets anders. Wie weet. Dat was het voor deze video. Een duimpje omhoog. Klik even op die abonneerknop. En dan zien we jullie echt graag terug in de volgende. Doei!